Deze is van maandag 10 juli. Ik moet eigenlijk nog een naam bedenken. Tenminste, als ik dit initiatief doorzet. Ik denk dat ik er met de podcast mee doorga. En dan zou het kunnen dat ik de naam Daily Minutes gewoon blijf gebruiken. Maar als ik in de ether dat doe, dan wil ik dat absoluut niet doen. Maar ja, wat moet het dan worden? Daily D-Star? Als je suggesties hebt, mail aan xapenstaartje.xtv.me. Andere opname starten. Ik ben niet supergoed bij stem, merk ik. Maar goed, het werkt wel. Ik ben deze week bezig met elke dag een berichtje uit te zenden op D-Star. En op mijn eigen podcast. Afgelopen dagen had ik wat items over technische onderwerpen. Ik heb vandaag wat nieuws. Het is niet echt nieuws, maar het is wel actualiteit. Op 21 juni was het laatste examen door de Stichting Radio-examens, die dat sinds 2008 gedaan hebben. Verschillende sites melden daarover. Het wordt nu overgenomen door het CBR. Onder andere, even kijken, ik lees een stukje van de Veron-website. Op 21 juni heeft de Stichting Radio-examens haar laatste examens georganiseerd. Bij deze examens wisten 15 van de 31 verschenen kandidaten aanwezig amateurs het F-examen met voldoende goede antwoorden af te ronden. Het slagingspercentage was daarmee 48,4%. Van de 43 kandidaten bij het N-examen mogen binnenkort 26 een slagingspercentage van 60,5% hun roepletters gaan registreren. Even kijken. De SRE die werd opgericht in 2008. Nadat de examencommissie voor de radio-accent-examens die onder het agentschap Telecom viel was ontbonden. De eerste door SRE georganiseerde examen was 3 december 2008. En op 21 juni van 2023 vond het dus het laatste plaats, bijna 15 jaar sinds de oprichting. In de tijd dat door het SRE examens werden gehouden, werden er meer dan 6000 kandidaten geëxamineerd. Vanaf 1 juli wordt het dus door het CBR overgenomen. Die hebben inmiddels een website gemaakt met informatie daarover. Vanaf de Veron-site kun je daarop doorklikken. Ik weet niet of het linkje makkelijk te vinden is op de site van het CBR. Wat ik ook begrijp, wat de stichting zelf op haar site schrijft, dat is dat ze de pool met vragen hebben overgedragen aan het CBR, zodat die daarmee aan de gang kunnen. Ja, het zal mij benieuwen. Ik weet niet, het CBR had de afgelopen jaren geen goede naam, maar er is wel een hoop goeds gebeurd daar. Dus laten we gewoon optimistisch daarnaar kijken. Hè? En als het niet werkt, dan kunnen we altijd kijken of de stichting die nog niet opgegeven wordt, misschien opnieuw opgetuigd kan worden. Ik had nog een ander bericht. Maar dan moet ik eventjes het juiste scherm zien voor te krijgen. En nu zit ik al 3 minuten te praten, dat gaat snel. Vandaag geen zelfgeschreven teksten, maar ik neem ze brutaal over van de site van de Veron en de VZA. Deze is van de VZA. Zij baseren zich op spaceweather.com op de website. Het hoogste aantal zonnevlekken in 21 jaar. Het artikel is van 5 juli. Het aantal zonnevlekken tikt een recordaantal aan, alsof het 2002 is. De zon viert feest, alsof het dat jaar is. Dat was de laatste keer dat het aantal zonnevlekken zo hoog was als nu. Het maandelijks gemiddelde aantal zonnevlekken voor juni 2023 was 163. Volgens het Solar Influences Data Analysis Center van de Koninklijke Sterrenwacht in België die geeft die waarde aan. Dit doet de waarde van elke maand sinds september 2002 bijna verbleken. Er werd niet verwacht dat zonnevlekkencyclus 25 zo sterk zou zijn. Toen deze begon in december 2019 dachten voorspellers dat het een zwakke cyclus zou zijn. Ik herinner me dat nog, vergelijkbaar met zijn directe voorganger 24. Als die voorspelling zou zijn uitgekomen, zou cyclus 25 een van de zwakste zonnecycli van de eeuw zijn. In plaats daarvan is cyclus 25 voorbij cyclus 24 geschoten en is deze op weg enkel van de sterkste cycli van de 20e eeuw te evenaren. De laatste keer dat het aantal zonnevlekken zo hoog was, stond de zon op het punt om de grote Halloween-stormen van 2003 te lanceren. Waaronder de sterke röntgenzonnevlam, de sterkste röntgenzonnevlam die ooit gemeten is, de X45. Poollichten tot in Texas en een CME die zo krachtig was dat hij uiteindelijk door het Voyager-ruimteschip aan de rand van het zonnestelsel werd gedetecteerd.
Dus interessant. De condities zouden goed moeten zijn. Ik moet zeggen dat ik er de laatste weken niet helemaal van gecharmeerd was. Maar dat komt ook omdat het zomer is. Jawel. Die zonnevlekken die hebben betekenis voor het weer op de korte golf. En ja, tot 50 megahertz net daarboven toe, denk ik. En die bepalen hoe actiever de zon is, hoe dikker de ionisatielagen. En hoe hogere frequentie die lagen nog werkzaam zijn. Dat geldt zowel voor de ENF. Voor de ze geldt zowel voor de E- en F-lagen die vooral de signalen reflecteren, en als de D-laag die de signalen met name dempt. En dat vooral onder 10 megahertz, zeg maar, ongeveer. Jawel, ik ga de volgende keer weer zelf een tekst schrijven, want het lezen van andermans teksten, dat bevalt me niet erg. Tot zover mijn bulletin voor vandaag. En nogmaals, het is niet de bedoeling om de Daily Minutes te evenaren of zo. Ik doe dit op het moment voor een aantal dagen, omdat ik probeer mijn inspiratie een beetje terug te krijgen, wat al een tijd niet zo goed lukt. Ik pak hem even terug. En wat er erg goed voor is, dat is om iedere dag iets te doen daarmee. Dan kan ik natuurlijk geen inspiratie van andermans teksten oplezen. Maar goed, het gaat ook niet altijd op die manier. Jawel, een andere reden om dat te doen is dat de activiteit op die staat toch wel bedroevend laag is de laatste tijd. En dat ik ook probeer dat een beetje op te vijzelen. Nou, tot zover mijn bulletin voor vandaag. Dit is PSS Echo. Morgen de Diestar-ronde. Nou, gisteren kwam er nog iemand retour. Morgen vanaf 8:30. Dus Diestar-ronde. En die kun je ook beluisteren op de stream. Op panelete.com/streams. Daar is de bovenste, de Diestar-stream. Goed, van PSS Echo.